Goedemorgen allemaal. Vandaag op de locatiekeuring bij Zwarte Schuren. Mooie locatie, samen met Johan van der Velde en Esther Rijn, onze ringmeester Rijn Hettinga en Chipper Doerde de Jong. Zijn we vandaag begonnen met het eerste paard, nummer 14. Een hengst die voor je staat, dat veel rasuitstraling heeft. Diepe zwarte kleur, maar ook een edelhoofd. Een lang behang. Een edel in het hoofd. Goede belijning. Zou misschien in de bovenlijntje iets, in de rug iets sterker kunnen. Maar een heel mooi lang kruis erin met een goede ligging. Het beenwerk dat veel kwaliteit uitstraalt. Hardheid. Ook een goede stand. Grote hoeven. De stap is ruim en actief. Met veel ruimte erin. De draf, daar zien we toch wel dat hij iets duwend is. Dat hij iets meer kracht in de achterhand kan gebruiken. Maar het is een paard die qua rasuitstraling en qua stap overtuigt om sterk te worden vandaag. Gefeliciteerd.
Uitslag van nummer 15. Een paard met heel veel rasuitstraling, een mooi klein edel hoofd. Ook mooi behang erin, diepe kleur, lange hals. Zou in de iets langer gelijnd mogen zijn. Paard is ook ietsje neerwaarts. Voor de rest heeft hij voldoende belijning, misschien de lenden ietsje strak. De beenwerk is voldoende, ook de stand, ook de voorbeenstand. De stap is iets beperkt, er zou iets meer ruimte en ook in de draf zou hij iets meer kunnen iets meer overtuigen. Paard heeft een ABFP-test gedaan met goede cijfers. Gezien zijn ras en de ABFP-cijfers wordt dit paard ook sterk verklaard vandaag. Gefeliciteerd.
uitslag van nummer 17. Dat is een paard met een hele goede draf, sterk achterbeen, opwaarts, hoogbenig. Zou in zijn hoofd wat meer uitdrukking kunnen hebben. Ook wat meer neklengte kunnen hebben. Het paard heeft wat onderhals. Bovenop de rug is voldoende. Het kruis is zeer hellend. De stap is nog voldoende. Zou iets meer overtuiging kunnen. En de beenwerk iets meer kwaliteit kunnen uitstralen. Het paard heeft wel een hele goede draf. Maar wordt dankzij zijn bouw en ras, beenwerk, geen ster vandaag.
Uitslag van nummer 18 is een paard met een edel hoofd, lange hals, lang gelijnd, opwaarts gebouwd. Het kruis zou wel ietsje, daar zou wat afhellen, er zou wel iets meer lengte in kunnen. De beenkwaliteit is voldoende, ietsje sabelbenig. De stap is ruim, zou daar wel wat actiever kunnen. En de draf heeft hij wel ruimte en souplesse. En zou van achter iets krachtiger kunnen. Al met al wordt dit paard wel sterk verklaard. Gefeliciteerd.
Ze zeiden al wat een team. Hij staat weer mooi aan het touwtje. Hier bij de uitslag. We veulen met een lange hals. Goed lang gelijnd. Er ligt een goed schouder in. Misschien op een lenden is hij ietsje strak. Beenwerk is voldoende kwaliteit. Overal een beetje stijl gecoat. De stap heeft voldoende tact. Zou daar iets meer souplesse in kunnen komen. De draf heeft voldoende souplesse. Lichtvoetigheid. Zou ietsje krachtiger kunnen, maar krijgt een tweede premie vandaag. Gefeliciteerd.
Hierbij de uitslag van nummer 2. Het paard zou wat meer rasuitstraling kunnen, met name in de hoofduitdrukking. Hij heeft ook wat een korte hals en de nek zou iets langer kunnen. De bovenlijn is voldoende, de lenden zijn wat strak. Kruis heeft een goede ligging, maar ook een goede lengte. Beenwerk is droog en hard, wel iets toontredend. De stap toont wel wat spanning. Toen hij individueel was, heeft hij wel voldoende lengte. Zou dat wat krachtiger kunnen. De draf heeft hij een hoog ritme, iets gehaast. Zou dat wat meer souplesse kunnen. En achter de massa, vandaag wordt het paard stamboek met een derde premie. Nummer 3. Paard heeft voldoende rasuitstraling. Voldoende halslengte. Nek zou misschien ietsje langer kunnen. En er ligt een goed schouder in. Bovenlijn zou ietsje gezonken, zou ietsje strakker kunnen. Hij heeft hard beenwerk. De stap, dat is echt fantastisch van dit paard. Heeft een ruime stap, veel kracht, ruimte erin. De draf heeft wel wat ruimte, voldoende souplesse, ook iets achter de massa. Het paard heeft voldoende ras en een enorme goede stap. Wordt vandaag sterk met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Oké, hier bij de uitslag van nummer 6. Een paard met een goede voorhand, lange hals, misschien iets horizontaal. Hij is wat neerwaarts gebouwd. Hij heeft een stijl schouder. Paard dat draaft maar voldoende kracht, voldoende ruim. Het paard moest wat meer stabiliteit in zijn knieën hebben, met name in de stap. Dus vandaag blijft het paard Veulenboek.
Hier bij de uitslag van nummer 7. Het is een lang gelijnd, jeugdig paard. Een lange hals. Een goede bovenlijn. Zo in het kruis is wel wat afhellend. Heeft een lange schouder. Het paard is sabelbenig en iets toontredend. De stap is kort, zou het ruimer, maar is ook gehaast. En dat zien we eigenlijk ook in de draf terug. Heeft hij een hoog ritme en zou daar wat meer lossigheid en iets en is hij, kunnen tonen. Paard wordt vandaag stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 4. Dat is een paard met rasuitstraling. Zou in het hoofd wel wat edeler kunnen. Heeft een lange hals. Met name op de lenden zou hij wat sterker kunnen. De kruis is voldoende lengte. Hij is ook iets sabelbenig. Stap heeft voldoende tact. Zou er iets krachtiger mogen. De draf is iets neerwaarts. Wat op de voorhand. Maar hij wel voldoende souplesse. Het paard wordt ook stamboek met een derde premie vandaag. Krijgen we nummer 5. Er zit nog voldoende jeugd in. Hoogbenig. Is evenredig gebouwd. Sterke bovenlijn. Kruis is lang, maar is wel iets hellend. Heeft hard beenwerk, maar iets toontredend. De stap is ruim en actief. En ook in de draf heeft hij actief, voldoende kracht. En ruimte zou daar iets meer opwaarts kunnen draven. Het paard wordt vandaag stamboekster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Mary nummer 9. Mary staat voldoende in het rastype. Mary is misschien een beetje een fractie vroegrijp. Wel voldoende edelhoofd. Een mooie lichte hoofd-halsverbinding. Voldoende lange hals. En een mooie schouderligging. Bovenlijn is voldoende gesloten. Voldoende lengte in het kruis. Wel licht hellend. Beenwerk is voldoende hard en droog. Mary is een fractie neerwaarts gebouwd. Stap is voldoende ruim en actief. En heeft ook voldoende tact. In draf blijft Mary een beetje op de voorhand lopen. Heeft wel voldoende ruimte, voldoende tact. Maar zou het achterbeen iets meer onder de massa mogen brengen. Mary wordt vandaag stamboek met een 3e premie. Nu de uitslag van nummer 10. Dus een paard met veel rasuitstraling. Heeft een lange hals. Een lange schouder. Wel iets stijl. De rug is voldoende. De lender zou wel iets sterker kunnen. Paard zou in beenwerk iets meer kwaliteit kunnen. Ook in voorbeenstand. De stap zou die meer ruimte kunnen pakken. En ook wat actiever. En de draf hij is wat gespannen. Mist wat de kracht en in een hoog ritme. Paard wordt vandaag stamboek met een 3e premie. Nummer 11. Als je voor je staat is het een paard met rasuitstraling. Heeft een lange verticale hals. Goede bovenlijn. Ook een mooi schuin schouder ligt erin. Een kruis is ietsje afhellend. En beenstand zou ietsje sabelbenig, maar voldoende droog. De stap is voldoende tact en actief. Zou hier wat meer lichaamsgebruik kunnen hebben. De draf heeft die souplesse, goed gedragen. Voldoende achterbeen. Paard wordt vandaag stamboekster met een 2e premie. Gefeliciteerd. Nummer 8, lang gelijnde merrie met een lange verticale hals. Paard is droog beenwerk. Misschien het voorbeenstand ietsje week gecoat. Stap heeft actief, voldoende afdruk en tact. En de draf heeft die souplesse, kracht en voldoende ruimte. Paard wordt ook stamboekster met een 2e premie. Gefeliciteerd.
Hier bij het laatste paard, nummer 12. Paard heeft wat een zware hals. En is wat stijl in het schouder. Dus voldoende, de bovenlijn is voldoende. De goede hoek in het achterbeen. Hij is voldoende droog, wel iets toontredend voor. De stap mist hij wat buiging, wel voldoende. En zou wat krachtiger kunnen. In de draf is hij wat duwend. En loopt hij wat op de voorhand. Het paard krijgt vandaag een 3e premie. Nou, bedankt voor uw aanwezigheid. Misschien tot vanmiddag voor deze locatiekeuring hier bij Zwarte Schuren. Dankjewel.